moest je maar ik geloof er een keer oor. Het begint nu van spas, dochter in was. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Met veel oude, maar ook zeker met het jong. Madame Cour, Madame Cour, Madame Monsieur, maar ik geloof er leuke oren. Het begint nu veel spas, dochter in pas. Madame Cour, Madame Cour, Madame Cour. Dit is de telefoonbeantwoorder van Kapsalon Ron. Spreek na de piep uw boodschap in. En dat geldt niet voor dich, Johnny. Maandag rustdag. Piep! Goedemiddag met Ricardo Offermans. Ik wil hier mijn afspraak met Johnny. Om in een nakkoes te logeren afzaren. Ik kan u niet zeggen waarom. Denn er weet, ik ga een slechte ervaring met dingen door de telefoon te zeggen. Adieu, wa? 1, 2 en 1, 2. Telefoon! Kapsalon Ron, mijn gesprek met Natike, wat kan ik voor u doen? Ja, ogenblikje, zet hem even op de speaker, dan kan ik tenminste doorwerken. Hi, Netteke, met mij, door Johnny. Ja. Niet zo heel kallen. Zag tegen de Ron dat ik geen spierder kom. Oh, gewoon de ganse nadel aan de boemel. Oh, maar er is hij een probleem. In de darkroom. Een linnensoes is gevallen. En ik ben de sleutels verloren. Dan zet ik de zaklamp-app op de telefoon. Wat hè? Zet ik de zaklamp-app op de telefoon. Ah ja. Aha. Het heet het. Oh, Jezus. Oh, ik zie hij dingen in de darkroom die ik nog nooit zou zien. Oh, zeg, kennst u tegen de Ron zeggen dat er niks is gebeurd? Het is niet ons te geloven. Ik zou maar gauw op huis aankomen als ik tegen word, maar volgens mij is Ron met een verkeerde been uit het gooie bed gestapt. Of zo gaat. Oh, goeie. Ziet geen gesloten? Morgen. Nee, ik ben helemaal open. Dat is goed, dan roep je kapper maar. Ik hoop wel dat hij goed geslopen heeft, want in een maandagmorgen kapsel heb ik geen zin. En ik heb huis. Avondgasten. Dat wist ik. Ja, van avondgasten, ik weet het zeker. Wat mij betreft, meneer Pollux, mocht er ook nog wel een morgengasten, middaggasten, misschien zelfs nog wel een nachtgasten komen. Ik vond hier voor de deur een sleutel met erop door Johnny. Misschien Oh. van Och. Dat is van Johnny, onze coiffeur, createur. Maar gewoon toch lekker zitten, rustig, ontspannen. Altijd maar druk, die artiesten. En ben ik blij dat we gedaan nu hoor kunnen doen. Die zitten altijd zo slordig.
Druk is wel het goede woordje, want we moeten natuurlijk ook altijd, artiesten moeten altijd weer nieuwe liedjes maken, iedere dag. Ja. Dus dan hebben ze toch, dan laat ze zich gewoon inspireren door wat ze op zo'n dag dan zeg maar, tegenkomt. Zal ik u dan eens lekker een beetje masseren Ja, dat en weet ik niet. Is dat- inspireren? Maar misschien als ik mijn gitaar erbij pak, dan kan ik vertalen, terwijl ik wacht op de kapper, maar ik heb echt gaan tijd eigenlijk. Terwijl ik wacht op de kapper, vertaal ik dan wat mij nog geïnspireerd heeft aan nog. Is dat misschien een Dat is idee? goed. Goed je liedje zingen. Of... Een beetje regen, hartje, daar kunnen we tegen. Hartje, het is een zegen, samen schuilen in een portiek. Wat leuk, wat leuk. Een beetje regen, Hartje. daar kunnen we tegen. Geen sneeuw. Het is een zegen, samen schuilen in een portiek. Hartje. Oh, wat leuk, Frans. Heel leuk, zeg. Ik moet was, dank je. Het is wel niet zo bijzonder, want ik kom uit Venlo en je weet natuurlijk, in Venlo, daar maken ze wel toffe vastelovensliedjes. Daar wordt iedereen opgegroeid met vastelovensliedjes, dus iedereen schreef er van die liedjes, is ga geen kunst. Maar we hebben ook een goed repertoire waaruit we gewoon kunnen putten. Dus we kunnen ook allemaal al de liedjes pakken, niet bestonden al de vastelovensliedjes. Dit is er ook een die misschien geschikt is voor, even denken, Als de ster, oh ja. Als alles in de sterren stond geschreven, dan wist ik al wat overmorgen bracht. Dan was ik bij mijn vrouw dus nooit gebleven. Dan had ik gewoon op dich gewacht. Dan kuste ik het eerste mooie meisje dat ik vond. En wordt het kort, dan zag ik dat het in de sterren stond. Je kent het ook al. Als alles in de sterren stond geschreven, dan waren we gelukkig nog geweest. Maar waar is mijn leesbril toch gebleven? Wie zomaar dat ik zonder bril niet leef. Ja, ik vind het wel leuk, Frans. Maar ja, weet je, toen zei het alleen maar een Venlo. Een heel hebben ze ook niet leuk. Maar ik moest doen, het is echt een ganz oud liedje. Volgens mij nog vlak voor de oorlog, zo 39. Toen eigenlijk alle carnaval in de cafés waren. Alle carnaval waren alleen maar in die cafés veel te warm, zweten, stinken met z'n allen. Toen zeiden ze van, waarom doen we dat niet eens boeten op een plein of zo? Weet je niet, wie de soep, cool, zo gezellig de boeten. Dat wordt toen nog allemaal niet. En op een gegeven moment heette het, ja, nee, ik niet. Dat is een ogen alt niet bestaand liedje, zeg maar. Het gaat dan zo. En was te lief, was te loven op een plein. Gewoon een klein bibi. En wordt dat niet nu eens fijn? Dan dronken we weer een lekker putje bier. Ik denk dat ik dat een keer organiseer. Ja, Dat is een leuk liedje, toch? Ik weet nog over beer zingen. Als ik in Venlo gewoon liedjes, als die over vrouwen gewoon ze eigenlijk ook stiekem toch altijd weer over beer. Zoals ook bijvoorbeeld ik heb een hand aan iedere arm, maar door mij haalt ik dich niet warm. Wie zijn sticht dat misschien ook wils, maar ik houd geen hand meer over voor die pils. Want ik wil niet lopen klagen, maar ik moet mijn eigen kleppen altijd dragen. Dus misschien als het vandaag is in die schema, pas, loop ik los en houd mijn pilsjes even vast. Ja, maar dat heb ik ook nog een leuk. Het is een liedje, dat gaat wel niet over, ik weet niet of het van de carnaval is, maar het ging over een hele dikke vrouw die naar de zee ging. Dat gaat zo. Marie zat op een handdoek of 3, dus weten wie nog niet in Zandvoort aanzie. De badmeester reep op zijn Hollands toet, maar Marie zat onder water en hup, er wordt het vloed. Dat was de eerste vloed.
Ik heb maar één liedje euthanasie in Venlo. Dat is wel... Het gaat ook weer gelijk over beren en over vrouwen. Ja. En dan moet je eigenlijk maar één ding doen. Dus A, 1, 2, 3. Iets harder. Balkon ook. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aan het strand van Scheveningen heb ik dich gezien. Aan het strand van Scheveningen, dich hartsbloed kneen. Aan het strand van Scheveningen, ik was de meneer die aan het strand van Scheveningen wel op kon komen weer. Aan het strand van Scheveningen heb ik dich gezien. Aan het strand van Scheveningen, een dik hartsbloed kneen. Aan het strand van Scheveningen, en ik was de meneer die aan het strand van Scheveningen loog met die fles. Ik moet echt nog hoesten hoor. Het is al veel te lang hier, de kapper komt er weer voor. Echt gewoon. Bedankt. Geet meneer al wel weg. Je ziet de expert, ja, ik heb nog maar een halve minuut, maar als je er even nog in kijken, dat zal fijn zijn. Oh, kijk, dat geeft allemaal. Zet ik even, meneer... Frans Pollux. Meneer Pollux, zet ik even. Pak hem even de gitaar af, dan kan ik dat. Zo. Wat allee? Meneer Pollux, kijk even snak naar vuren, recht naar vuren. Oh, maar je hebt echt prachtig hoor. Hier kan ik wel get van maken. Gewoon naar vuren blijven kijken. Oh, meneer Pollux, een momentje nog. Oh, dat zit fantastisch. Kijk eens even. En van achter. Oh, heel mooi. Ja, er niks meer aan door, meneer Pollux. Dat is 30 euro. Hartstikke mooi. En normaal is het 50. Reken even af. Nee, we zien hier toch geen 5-sterren restaurant met niks op de teier en vuil op de rekening. Nee, meneer Pollux, laat zitten. Echt? Ja, Oh, dat vind ik fijn, dank en je. dank u voor de showliedjes. Geer het om, maar ik moet echt gewoon. Is het niet toe? Ik kreeg hem er niet Nee, in. dank je, niet mee. Mogen ik nog een selfie maken? Tuurlijk, doe maar. Doei, meneer Frans. Oh, Net wat een dikke. fijne mens. Fijne mens, schilderlijk land is toch ene. En vooral aan manslu hebben voor weinig werk. Die weten niet wat ze willen. Die werden door de vrouw gestuurd. Beetje feunen, beetje knippen, beetje scheren, kale kop masseren. 50 euro. Dan moet je het commerciëler zien. Mijn god. Dan ligt dat hier weg. 1, 2, en 1. Telefoon. Ja, met wem? Oh ja, een minister. Ogenblik, ja. En ik ga even vragen. Ja, ogenblik. Ron, je hebt hier een minister aan de telefoon. De vraag of er nog kind komen. Nee, maar god, verhand u allemaal die artiesten. En de Johnny is nog net hier. Hallo, minister. We zetten hem later op de dag. Later. Zet maar ergens zingen nou. Hallo, meneer de minister. Oh. Ja, wat later op de dag zou dat schikken. Nee. We schikken niemand, nee. Nee. Nee, u zal echt zelf moeten komen, ja. Ja. Nee, geen enkel probleem, hè. Nee, kom maar gewoon achteraan, hè. Ja. Ja, dag, minister, dag. God, mens, wat een verschrikkelijke moelie, Jan, hè. Zo nu normaal de hele kop niet. Maar ja, daar heb je met Johnny ook een beetje last van, hoor. Ja, weet je, een goeie kapper, dat is een relatietherapeut, hè. Zeg maar een psycholoog. Ook een beetje een makelaar en een dokter, maar vooral een politicus. Ja. Hè?
En ik moet wel zeggen, Dux is een situatie zo ingewikkeld dat zelfs een kapper, wie ik, er geen oplossing voor had, netteke. Nee. Ik zal je eens vertellen wat mij zo allemaal verteld werd in de steul. Kapper? Kapper? Had er het al gehoord? Het Annie had een nieuwe man. En dat oude is nog niet dood. De arme kerel, die ligt in bed. Is stervenskrank. En dat wifi leuvel met een andere hank in hank. Ja, en het werd nog jekker. De pastoor had de klok al geloed. Jo bij de kapper, de kika kapper. Vertel me verhalen, niet normaal. Krippie knip door een schandaal. Wie de kapper, wie gekke, wie rapper. Tussen het gevoel en het geknip, huur ik mee met mijn hartje. Zeg kapper, kapper. Kennst du zwiegen? Ik moest ik je vertellen. Ons nieuwe buren. Vluchtelingen. Gaan de politie moeten bellen. Die houden gekampeerd op Calais of Calais. Alsjeblieft. En die kinder, die hadden de pony Jan scheef. En het weer nog jekker. Die houden zich het brood. Bij onze bekker. Ja, bij de kapper, dat kika kapper. We verhalen niet normaal. Knippie knip door een schandaal. Ja, bij de kapper, wie gekke, wie rapper. De schandgevoel en het geknip, huur ik mee met mijn hartje. Ja, zeg kapper. Kapper, dat is niet normaal, hè? Dat is niet normaal. Die aanbesteding hij in dorp. Ik vind het een groe schandaal. Kleine Pietje, darf warm alles maken. Maar ik had gehoord dat ze zijn telefoon junt graag. Ja, nu werd het nog jekker. Maar nu door Janse zaal. Pak maar een tekstbocht erbij. Ja, bij de kapper, dat hier kapper. Vertel verhalen niet normaal. Knippie knip door een schandaal. Ja, bij de kapper, wie gekke, wie rapper. Tussen het gevoel en het geknip, huur ik weer met mijn hartje. Ja, bij de kapper, dat hier kapper. Vertel me verhalen niet normaal. Knippie knip door een schandaal. Bij de kapper, wie gekke, wie rapper. Tussen het gevoel en het geknip, huur ik weer met mijn hartje. Het is Oh, schat. Ik ben kapot. Ja, het waren wel laag. Ik had ik had metgemaakt vandaag. Echt niet normaal. Wij hadden die kwam oesje lossen. Ach, schat de poemel. Sorry dat ik te spier ben. Maar ik word de sleutel verloren. Ja, en dan ben ik froh dat ik wel alles kan zien. Ja, luister, in het duister is net alles even leuk. Die sleutels zijn gevonden door Frans Pollux. Frans Pollux? Frans Pollux wordt de ochter. Ik dacht nog op een bepaald moment bij mezelf, dan kent ze toch?
Dat proeft naar Venlo. Nee, dat heeft hij gewoon hier voor de deur gevonden. Doe gek. Sorry. Dus Johnny, vooral een open relatie hoor, jongen. Ja. Maar ik hoef niet alles te wissen. Nee. U hand voor de belangrijke dagen. Ja. En daar komen alleen maar belangrijke artiesten. De ganse agenda staat vol. Voor een complete remake. En toen loopt zij nog in de ketting. Ja, sorry. Apropos remake. Ik had vanavond in de shawarma-tent ik 3 van die ganse knappe jongens ontmoet. Een beetje zo ruwe bolster in het leren pitje, zal ik maar zeggen. En dan had ik een gratis remake beloofd. Ja, want ze hebben me gratis op de bommerheieren gebracht. Ja, luister aan die hoeven van alleen maar het kale kopje te polieren en die tatoeages het te smeren met de lekkere babylotion voor ons. Snap ze? Snap ze? Ik heb het niet zo op die motortypes. Och, zien ze dat? Wat? Wat is dat nou? Oh ja. En daar. Dat zeg maar, mijn man. Ja, dat is Hello boys! Dat zijn die 3 van de shawarma-boot. Chic dat er zit je komen, jongens. Ja, dat is geen probleem, jong. We zijn lang blij dat we hier mogen komen. De meeste plaatsen zijn ze leven erachter liggen dan de koplampen. Zeg, heb je ook een wc hier? Ik moet eens even een tank leggen te lopen. Oh ja, dat is hier door de deur. Wacht maar, ik loop wel even voorop. Geef ze met? Nee, ik dacht het niet. Oh. Dan ga ik de deur wel op. Hé, ik ga gewoon niet, hè. Ik ken hem eens in een kik. Ik ga niet. Ga ik toen die godsnaam omkleden, joh? Ja. En neem meteen een paar handdoek met. Ja, natuurlijk, gewoon. Handig. Oh. Ik ben zo nerveus. Ik kan die handdoek niet vinden. Ziet je een flikker? Die liggen op het wasmachine. Oh, ja. Ik kijk wel even. Dus kijken weer nog allemaal moet komen. Wat een dag. Dat ziet weer roes. Ron, ik zie ook geen handdoek. Himmel halen, man. Moet ik dat werkelijk alles zelf alleen doen? Die liggen neer voor de wijsmachine over het kistje. Netteke. Hé, liggen ze toch? Bij de wijsmachine. Goedenavond, dames en heren. Hier zijn we weer met de bekende talkshow. En Geer geluift dat. We hebben vanavond een zeer bijzondere man. Een man die weer al jaren aan het vragen zijn. Kom naar onze talkshow. Ieder jaar zag er, nee jongens, het is nog niet mijn tijd. 2016 heeft er zelf gebeld. We hebben hem. Geer Gluif uit Neet. Marie is er terug. Jezeke van Nazareth. Hallo fans. Een hele goeie avond, meneer Van Nazareth. Goedenavond, mensen. Ik ben gewoon Jezeke, hè. We zijn toch als brothers onder één hier, hè. Oké, dat vult al gelijk het huiselijker dan, Ja, hè? ja. Zeg, Jezeke, heb je een goede reis gehad? Jawel, ik ben prima opgeschoten. Ik heb alleen op het eind van de Kruidsweg even vastgehangen. Oké. Maar voor de rest is het goed opgeschoten, ja. En ik neem aan dat je op een ijzelke zit gekomen. Nee, IJsselke is een beetje ouderwets, hè. Ik ben met een van die angels achterop met kunnen liften, hè. Oké. Ja. Nou, mooi. Jezeke, om eens ergens een begin te maken, hè? Ja, zeg het eens. Weer hier in de zaal, we weten allemaal dat Geer zit geboren uit de maag Maria. Ja. Leg ons dat nu eens uit. Nou, dat is toch een beetje verkeerd in de beuk gekomen. Het wordt namelijk zo, de man die ook had last van de maag. Ja? En als Luder dan op straat tegenkomen, dan zei ze gewoon, wie is het nu met de maag, Maria? En zo is Die dat... zijn. Ja. Iets andere lezing dan. Ja. Jezeke, en dan is het brugske naar uw pap snel gemaakt, hè? De pap, ja. Uw pap, Jozef, de timmerman, je een nagel tussen te krijgen.
Ja, inderdaad, Jozef de Timmerman, zo is er in de beuk gekomen. Ja. Maar dat was eigenlijk in de bijnaam van de pap. De pap dat was nog een beetje opvlegerig mannetje, een beetje een niche-type. Ja. En als ze hem gaat verkeerd zagen, dan tummerde hij erop. Hè. En zo is dat... Die zijn tummelen, ja? Ja, ik stel dat hij nu geleerd zou hebben, dan zou hij waarschijnlijk Jozef Badr Hari eten of zo. Oké, duidelijk, Ja. duidelijk. Ja. Ja. Mooi moment, Jezeke, om eens even terug te gaan naar het prille begin van uw leven. We gaan naar die ijskoude decembernacht, dat Geerdo in dat kribje in Bethlehem lag te vernikkelen van de kou. Dat moet vreselijk zijn geweest. Ja, nou, dat is toch een beetje verkeerd opgetekend. Ja? We zaten dan namelijk wel degelijk in een hotel. Hotel? Ja, we zaten bij Van der Valk, Bethlehem. Volk? Maar dat was een heel eenvoudig hotel. Heel eenvoudig hotel. In welke zin eenvoudig dan? Nou, die houden maar 1 ster. 1 ster. Ja, en de baas had ook in ons. Dat was ook, ja, en die chef die daar werkte. Ja, Oké. Zeg, en wordt het er druk in die periode? ja druk. Veel Duitsers waren er. Oké. Ja, Duitse herders. Duitse held. Ja. Zeg, er worden er waarschijnlijk ook al ingelogeerd die 3 wiezen uit het oosten met wierook, goud en mirre. Ja, Zaten die daar? Nou, dat is toch een beetje verkeerd in de beuk gekomen. Ja. Daar zaten wel 3 van die wiesnazen, maar die houden goud verdiend aan het wiet roken. Dat waren... Ook Ja. iets andere lezing. Ja. Jezeke, ik heb eigenlijk ook nog een vraag. Zeg het eens, jong. Heb je eigenlijk wel een leuke jeugd gehad? Jeugd? Nou, nee, kan ik eigenlijk niet zeggen. Nee, ik zal je een voorbeeld geven. Kijk, wat is er als kind leuker dan dat in een verjaardag gevierd wordt? Nou, mijn verjaardag, dat wordt nooit gevierd. Dat viel immer samen met Kerstmis. En dat wordt veel te druk voor de man. Dat wordt, dat kost dat niet aan. Had je er wel vriend? Ja, vriend. Zo'n stuk of 12 die gedachten me aanlepen. Hè. Ja. En wat deed je dan met die vriend? Ja, goh, wat deze met die vrienden? Die gaan ze op stap of die gaan ze uit eten of ergens gaan drinken of zo. Hetzelfde als nu. Eigenlijk wie nu, ja. Dat eten, dat laat me denken aan dat prachtige schilderie van het laatste avondmaal. Daar zit je hier midden aan de tafel. De tafelige dek, de wienspot uit de kroeken. Geweldig, prachtig. Ja, nou is inderdaad een heel schoon schilderie geworden, maar toch is het niet gans goed in de beuk gekomen. Het was namelijk zo, we waren nog gaan eten met die vriend. Bij dat restaurant, maar dat restaurant, dat was niet veel soeps. En toen hebben we ook tegen de eigenaar gezegd, het is de laatste maal dat we in de oven komen eten. Dus, afgelopen. Ja. Jezeke, als we het over eten hebben en ik kijk naar u, Ja. dan heb je toch royaal getrop gelachen naar het kruidje. Ja, nou, dat is de gal. Oh, sorry, dan heb ik niks... Nee, de gal en gal is dat. Ja. Ja, wie die hoorde dat ik van water wien kon maken, heb ik toch direct een contract gekregen. Hè? Dat weet ik. Ja. Rest me eigenlijk nog één vraag, Jezeke, en die Ja. hebben we eigenlijk allebei al... Daar zit er al jaren met. Zeg het eens. Je zit op een bepaald moment met uw vriend naar dat meer toegegangen. Je hebt gezeten, je hebt gedronken. En op een bepaald moment zag Geer Jezeke, ik loop hier weg over dat water. Ja. En dan ging je. Ja. Wie deed je dat in godsnaam? Ho, laat de pap de boeten, hè. Nee, ja, dat klopt. We hadden gewijneld en we waren met die vriend komen bij dat meer. En we hadden zijn wienke gedronken en die zon stond op de kop en er was een beetje leeg in de kop. En ik met mijn grote mooi, die zegt, weet je wat ik ken? Ik ken over dat water lopen. Haha, zegt die jongen, dat zal wel. Thomas zei, ik geloof er niks van. En ik loop over dat water en dat ging 1 meter goed en dat ging 2 meter goed. Ja, toen ben ik toch verdronken. Toen, Verdronken? Ja. We weten allemaal, Geer zit gekruisigd. Ja, nou, dat is later zo in de beuk gekomen. Kijk, die waren maar zuur dat het uitkwam dat ik toch verdronken word. En dan zouden we alleluia in plaats van een kruidsje een vusje komen boven de deur moeten hangen. En dat was niet handig. Nee. Jeske, ik wil u bij deze dan ook hartelijk bedanken eigenlijk voor dit open gesprek gedaan. wat we hebben gehad. Ik wens u weer een mooie hemelvaartdruk. Ja, dankjewel. En ik zou zeggen, de pap is middag. Ja, dankjewel.
Ja, dames en heren, ons volgende en tevens laatste beetje, daar hoort een verhaalje bij. Je kent allemaal Lee Towers. Lee, dat met een Heddeborg, hè. En Lee, dat komt uit Rotterdam. En Lee, dat woonde in Rotterdam vroeger in zo'n arbeiderswijk. En bij Lee, neven een heel klein huisje, daar woonde een gezin uit China. De familie Ling. En de familie Ling, dat was een hartstikke leuk gezin. Die houden een hele hoop kinderen, een hoop poeten houden die. 2 meisjes, een beetje van dezelfde leeftijd. Tweeling. En ja, een klein mannetje, een beetje een batteraaf, nogal misseling. En ja, een heel sportief gezin ook. Er was een jong dat deed ook kegelen op heel hoog niveau. Wat dat? Bowling, ja. Ja, en ja, de oudste jong, dat veel op mannen. Jo, kent je misschien ook? Joling, ja. En, maar hartstikke leuk, heel leuk gezin. Ook die ouders, dat waren schatten van lui. Die man, die had eigenlijk overal gedaan. Maling. Dat was heel merkelijk mens. En de pap was een helle werker. En de pap moest 's morgens in alle vreugde moest met zo'n klein uitje vanuit Rotterdam naar zijn werk in Volendam. Paling, ja. En op een gegeven moment worden het zo zat dat ik immer dat op en af reizen. Ik zei dat me doet. Ik koop me een pan in Rotterdam. Ik kleed dat fijn aan met van dat rode verloren van die lampionnen. En ik begin door een restaurantje doen. Al die Chinezen, waarom zou ik dat niet doen? En toen dacht ik, het zou leuk zijn als ik nog een leuk achtergrondmuziek heb. Als ik nog met de buurman Lee Towers eens vraag of hij net voor mij een muziek schrijft. En zo is het gekomen. Walk on, with hope in your heart, and you never walk alone. You Wat is? Die motortypes. Wat is er? En die hebben dus ook nog de hele wc's verzauwen. Nee. Je gaat veranderd, zelfs de damestoilet. De damestoilet, dus ik kan eens even lekker gaan zitten. En hij, kijk, mijn wasbakje, het steekt Jans terug. Jezus. Netteke. Ja. Loop even naar die loodgieters heen dat ik. Alsjeblieft. Mijn god, ook dat nog. Loodgieter. Ik ken nog een schöne jonge loodgieter. Achter had ze fijn geblindeerd busje. Met de wasserzang vastpakt. Nou, dan razel ik hè. Doe Belgienne. Nee. Die loodgieters van die repareren nu eens. Ja, bij die een lekker leertje. Wat kennst du immer zo keulen afstandelijk doen tegen mij? Wenn wir zusammen alleen zijn of alleen zusammen, dan bist du ganz anders. Luister, Johnny. Dat is dit het ziet voor emotionele kaalheid. Nee. Hij is ons relatie puur, zakelijk. En wanneer toe zo durfjes, gaat die zaak helemaal naar de Nee! Ron, alsjeblieft! De mensen kennen tegen de vieze kaal. Ik ben zo gevoelig daarvoor. Ron, net zo zakelijk. Ik wil een band. Een band? Ja. De enige band dat je kent is aan de lopende band. Wat kennst du hel? En afstandelijk tegen mij zie je. Wenst wat du bist? Nee. Du bist een Hollander. Een Hollander? Ja. Dat is het ergste wat ze tegen mij kunt zeggen.
Oh. Wat jij allemaal moet repareren? Oh, ik zou zeggen alles. Oh. We hebben weer water. En daar waar we water hadden, is het nu weg. Net, ik sorteer me de leesportefeuilles nog eens even, joh. Oh. En dan legste ik de nuitste bovenop. Ja, natuurlijk, schat. De nuutste. Hier, echt waar. Sylvie Meijs trouwt met Rafael van der Vaart. Meis? Zijn die weer samen? Ja, hier, privé 2005. Maar de nuutste. Oh, trouwens, ik wil morgen geen vrij hebben. Ik moet even naar de advocaat. Kijken of ik nog het alimentatie uit de ex van mij kan persen. Het enige vervelende is wel dat ik er helemaal van gemunt naar dat stomme streek moet, naar die rechtbank. Ah, de jacht is dus geopend. Ja, zeker weten. Hallo. Oh. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, kom hier voor. Had je een afspraak? Wat weer? Of je een afspraak had? Ja, ik moest eerst gaan zeggen en dan kom ik... Nee, ik kom net van de jacht af. Ik denk dat ik een beetje de oor knippen, maar ik heb de muts erop. U zit de jager? Ja. Oké. Ja, maar zie, dank u. Alweer de Poolse haarlak en de Poolse shampoo van ons bijbestellen. Ja, de lipwie in de tierenlier. En ook dat haarvet. Ik vraag me af, rond waar al dat haarvet heen gaat. Echt Ja, waar. daar kan even heen en over. Kijk eens even, meneer is jager. Help toe hem even. Hallo, dag meneer de jager. Hallo. Meneer is jager. Meneer is ja. Daar ben ik ook. Oh, pas op jij. Ja, want alles wat me voor de flint kunt, wordt afgeschoten. Oh my god. Ja. Oh, de kijkt me te langzaam. Dank je.
Nee, de jeger die moet op het niet kijken en hoe graag kijken. Anders dan het logo dan neemt. Ik vind het fijn dat ik allemaal zijn gekomen. Want ik kom net terug van de jacht met Jan Hoen. Jan Hoen, ik moet zeggen, dat is nou een voortreffelijk verdienste gemeente voor de gemeente in Maastricht. Dat is jarenlang wethouder geweest en daar heb ik veel met gejaagd. De kerel, en ik heb hem nog een keer een hond verkocht, nog dat vergeet ik nooit. Dat was een hele goeie hond. Die hond zag, kom ze hier of kom ze niet. Zo'n hond was dat. En dan kwam die, of hij kwam niet, maar loezert nog niet. En als we op jacht worden, en hij wilde schieten, Jan Hoen, dat wist hij nooit van tevoren. Dan ging hij achter een boom zonder, dat skeerde niks. En toen waren we een keer met hem op jacht, op een Veluwe, en er stond geen boom. En enfin, nu heeft er nu nooit, maar... Nee, ik vind het jammer nou, meneer Gert Koopman, ik zit hem hier voor zitten. Nog zie ik kapot hem, ja. Hij is voor niks binnen. Maar zo niet... Nee, maar dat zit er toch allemaal een beetje in. En ik zeg, want mijn buurman, daar woont neven mij. En dat hadden we niet gedacht, als je nu naar Maastricht is, dat is een hele fijne avond. Je is een gezellig heer. En toen is het net terug, want hij was 14 dagen was er op vakantie geweest. En dat is ook een goede jeger. En hij heeft zijn hondje, moet ik hem dan verzorgen als hij weg is. Als het terugkomt, dan hoop ik dat het allemaal nog goed is. En toen kwam er toevallig gisteren terug. En dan zei hij, wie heeft het gegangen toen? Ik zeg, luister, dit is allemaal goed gegangen. Alleen is de hond kapot gegangen. Ja, zei hij, wie kan er zorgen? Dat heeft er nog nooit gedaan. Nee, ik zeg, het is jammer. Ik zeg, over verband persvlees heet hij. En daar is hij aan door. Ja, maar wie kan er zorgen? Het zit er verband pers. Wie komt er nooit aan verband persvlees? Ik zeg, toevallig was bij de pers al een brandje. En toen vlogen die vlammen door, en dan wil je op de pers, dan wordt het paard niet meer goed. En toen zaten nog een aan het paard, zo'n Duitse nergens, en de boel nog een jene. Ja, maar zeg, wat zei ze mij doen? De pers te laag gebrand, je kan zorgen. Zeg, met vonken uit het huis. De wind zat tegen, de wil je op de pers, dan wordt het paard niet meer goed. En toen zaten nog een aan het paard, zo'n Duitse nergens, en de boel nog een jene. Ja, maar zeg, wat zei ze mij doen? Vonken uit het huis, waar komen die vanaf? Zeg, van die eigen huis, die vlammen vlogen door en die vielen net op de pers hadden. En toen wordt het paard niet meer goed en toen zaten een hondje aan de pers, een Duitse naam erin. Ja, maar wat zei ze mij nu? Hoe zou ik gebruiken kan zorgen? Ja, ik zeg, met vonken uit het huis. Zeg, die waren onder de kamer het bijen en we zitten wel een keer omgestoord, dat weet ik gewoon niet. In die gardinen gaan branden, dan wordt die vlammen doorlopen en dan wordt die vonken op de pers, dan wordt het paard niet meer goed. En toen zaten een hondje aan de pers, een Duitse naam erin. Wat zei ze mij nu? Die gardinen gaan branden, wie kan ze? Zeg, we wonen in de kamer aan bijen. Zeg, een heel alleen een keer omgestoord en in die gardinen gaan branden. Dan vloog die vlammen doorlopen, dan viel die vonken op de pers, dan wordt het paard niet meer goed. En toen zaten nog een aan de pers, een Duitse nergens, en de boel nog niet. Ja, maar zeg, wat moet je bij je toes bijen? Ja, ik zeg, die vrouw die had een lichte herdenvaart, die moeder had een lichte herdenvaart gekregen. En dan worden we weer bij, want in een keer omgestoord en toen zitten die vlammen doorlopen, dan wil die vonken op de pers, dan wordt het paard niet meer goed. En toen zaten nog een aan de pers, een Duitse nergens, en de boel nog niet. Ja, maar dat is toch niet waar, dat er niet schoon moet dan niet. En wie komt die aan zo gaat? Zeg, wie gaat vertellen dat die vrouw met een tuin, want dat snoet was. Toen kreeg hij een lichtje naar wakker, de woord werd weer bij. Net maar in een keer moest door, dan weet ik gewoon net in die gardine gewoon brandje, gewoon die vlammen door de boot. Dan wil die gewoon op de pers, zo wordt het paard niet meer goed. En toen zaten gewoon jullie aan het paard. Dat is een Duitse nergens, de boeren nog niet. Nee, want ik strak ook, ik reed in Maastricht, en ik ging aan het halen een beetje. En ik kwam toevallig zo'n Porsche-wagen van de politie achter me aan en ze rieën ook weer een idioot tegenwoordig. Veel te halen, want die willen me nog voorbij rijden nog. Dat kan ik al helemaal niet goed tegen, dus ik denk, ik een beetje midden op de weg, ook voor hun veiligheid. Maar ja, dan komen die bumper achter me aan rijden met de leegtempo, dat is nog niet gezien. Nou, heb je de naam geslagen en dan richt hij een bombardier in de bocht voorbij en halt. Hij zegt, meneer, zegt er, waarom rijdt u zo idioot hard? U reed hier 140 kilometer, u hebt toch gezien dat wij achter u aankwamen rijden. Ik zeg, luister meneer de processenmaker. Een week of 3 geleden is mijn vrouw met een politieman er tussenuit gegaan. Zeg, en ik dacht dat u ze kwam terugbrengen.
Heer, wat hadden we toch fijn gesproken. Nee, dat hadden we toch fijn. Daar wordt geen woord jagers Latijn bij. Ik moet eens zeggen, daar zou er enige bocht van moeten schrijven. Ik zie de titel en zo vuur me. De jager en het kleine reetje. Ja, klopt, ik had het goed. Zeg, nog een aardige jongen. Ik maak hem weer afspraak. Merci, dank je. Ja, goed. Hoi. Ja, mag ik even jagen? Met veel open, maar ook zeker met het jong. Met name koe, met name koe, met name koe, met name schimmel. Van een ganz wichtig persoon een berichtje binnen, dan moet ik even checken. Terug wat ze net losse kent. Ik kan nergens anders meer aan denken. Kreeg het echt niet uit mijn kop. Ik zie ze ook overal lopen. Man, die wiever maken me kapot. Al die wiever. Grote, kleine wiever met heel schone been. Een wiever, hele dikke wiever die doen aan de lijn. S'morgens als vogelfluiten, s'avonds als ik lig in mijn bed. Moet eraan blijven denken, droom zelfs van een showballet met allemaal wiever. Die kunnen dansen, wiever met een heel fijne vod. En wiever, blonde broenen, wiever man, wat is het die hot. Overal zie ik schone wiever, daar kom ik dus nooit vanaf. Wiever laat mij toch met rust nu, wiever alsjeblieft, hou aan! Wow, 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 wow. Ik word ook eens bij Johnny. Johnny en ik weer worden een stel. Ik heb nog haar uit niks meer met mannen. Van mannen rinkelt me dus geen bel. Dat komt op die wiever. Ik ken ze ruiken. Wiever man, wat is aan de hand? En wiever. Ik ga onderzoeken. Wiever, ik sta in brand. Marie-Jeannette, maar ook de Mara, maakte mij de kop raam kijken. Oh, John, dit hurt, net bedrijf ik de nek om. Maar dan het verrijk, ik pak ze zo op de bek, die lekkere wiever. Die kennen vrienden, wiever draait in mijn koppen. Oh, wiever, ik moet spieren, ik wil nog scherp met de paspoort. Man, ik lik hier flink het te zweten. Dat is niet alleen van de drank. Ken gaarhoeds niet zonder die wiever. Al die meisjes, ik geloof, ik werd krank. Ik zeg die wiever. Als ze voorbij gaan, wiever, als ze zit in de trein. Wiever, met schone ogen, wiever, die kriegen dich klein. Maar wat is dat ongelooflijk fijn. Maar wat is dat ongelooflijk fijn. Maar wat is dat ongelooflijk fijn. Papa.
gaat gelukkig de laatste tijd niet zo goed, hè, tussen dich en Johnny. Nee. Altijd maar de eeuwige ruzing. Wat, hè? Ruzing. Ja, weet je wie zegt toe dat? Ze striet of weet ik. Joost zeggen ze ruzing. Striet. Netteke. Ja. Eigenlijk sinds dat stoel in de zaak bent, Ja. heb ik zo'n idee dat herenliefde ook niet alles is. Maar een vrouw, ja, is een vrouw wel zo anders? Zo anders? Ach, lieve Ron. Als tu ooit van die geluif af wilt vallen, dan vang ik dich met alle liefde op. Ach, wat schön dat zegt. Du moet weten, ik had eigenlijk nog nooit van een vrouw gehoord. Nee. Maar er is toch ook niet zoveel verschil, of wel? Nou? Ja, wat dan? Schijt ook uit met kallen. Kom gewoon hier, dan haal ik dich vast en steun ik dich. En dan maakst du Schluss met Johnny. Denk ze? En dan trek ik bij dich in. Oh, gelukkig. Oh, bedankt. Ja, ik ben een beetje confus. Drei ontvriendingen. Dat ik... Wenn Anne mich eens een keer een mailtje wil checken, dan kan dat. Ik ben nog op internet te vinden waar johnny@ich.com. Veel te weinig. Haha. Je maakt me kapot, hè, jongen. Ja, zeg, goedemiddag. Misschien even tijd om me te soigneren, want ik heb namelijk zometeen een afspraak met mijn multimedia manager voor het opnemen van mijn nieuw clipje van mijn vaste lavenslager. Vaste lavenslager, jongen, ik ga geen angers onder koppers in de carnavalslager. En daar strooien ze in Limburg te verkens met alsjeblieft. Luisterkapper. Tegenwoordig kan namelijk iedereen een nummer opnemen. Een vaste lavensleetje al zeker. En als Roy Remo het kent, Roy Donders het kent, dat woord. Als Roy Donders het kent, dan kent Roy Remo het zeker. Oh, wacht eens even. Roy Donders staat met dat pak ontworpen, het hoespak. Maar Roy Donders had pas uitgemaakt, dan ga ik eens even een appje schikken. Wacht eens even. Ga maar eens even aan het kijken. Leef lu, het is eindelijk vastelovend, het is carnaval. Stoot lekker op. Ai, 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 je weet niet wat je met gaat maken. Zet er maar lekker in, jongens, te gaan we dan. Dit zijn de teksten. Daar kan je met de hoes komen. Daar ik u mee. Ai, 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 het is weer carnaval. Ai, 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 het is weer carnaval. Ai, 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 het is weer carnaval. Pom, pom. Ik leef laatst gaat door Spanje, doe wens wel wie dat geit. Dan zorg ik het sombrero's en een hele leuke meid. Zie zij mag ik het vragen, zeg jong nog eens toe her. Ik zei dat maakt toch gar niks uit, hier is het lekker weer. Pom, pom. En de gobber. Ai, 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 het is weer carnaval. Ai, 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 het is weer carnaval. Ai, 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 het is weer carnaval. Jongens, even ho, ho, ho. We zijn natuurlijk niet gans alleen van dit nummer gekomen. Maar dit is wel het moment wat je natuurlijk op gewacht hebt. Ai, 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 het is weer carnaval, mijn streekbonbonnière laat ik horen.